het bij het G-voetbaltoernooi van Dodado. Kist u je wat over dit toernooi vertellen? Nou, dat zijn 13 toernoois, de voetballers. En 4 keer in het winterseizoen hebben we een voetbaltoernooi. En dat begint bij Dokkum, Ljout, Drachten. En dan aan het einde van mei, april, mei, hebben we het laatste toernooi. Nou, volgens mij, als toen in het veld zit, komt er geen bal terug. Nee, ik hoor ze zien. Nou, achterin ook wel eens oorskloppen naar oren mensen. Aha. Dus du bent verdediger? Ja, ik ben verdediger. Nou, ik ga van wedstrijd hier. Ik ga elke toer zien naar het terrein. Wat maakt dit toernooi zo bijzonder? Nou, het is prachtig met die gehandicapte bandenvoetballen. Die zijn heel enthousiast. Je speelt vrolijk. Helemaal geen oneenigheden net. De spelers die spelen alle enthousiast. Je willen alle keer 1, 2, 3 worden. Want dan weten ze, dan krijgen ze een hele mooie beker mee naar huis en een vaantje. Nou, daar gaat het om. Alle keer strijden erom om 1 te worden. En kan natuurlijk uit de 13 ploegen kan maar 1 worden. Nou ja, dat is aan het einde van de dag wat dat is en binnen. Doeka, is het een mooie dag? Jazeker, dat is een hele mooie dag, hè? Wat vind je zo mooi aan voetballen? Ik vind alle spelers mooi. Hey, en hoe lang voetballers toen al bij Dodado? Al 4 weer. Wat vind je zelf het allermooiste? Ja, het is prachtig met die bandenvoetbal in de hele dag. Doe je eerst nooit een onmogelijk wat. Het is geen bla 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 net. Je bent alle gelijk enthousiast. En je wil alle keer scoren. Ja, jazeker. We hadden 4 wedstrijden nu. We hadden al 2 dingen. Ah, en die andere 2, hoe ga je hem dat doen? We hadden maar 1 spelen en nee zeg maar 1 spelen. Aha, en du hast doelpunt maken, hè? Ja, jazeker, heel mooie doelpunt maken, ja. Wie ben mijn jonge vrijwilligers? Ja, maar minder kit ik absoluut niet, ja. Want er ben natuurlijk voetballers bij die maar constant in de gaten houden. Die ben erbij. Bist dan nooit eens bang dat ze dit in de voeten nog koppen? Nee. Ik ken wel hoor, ja. Ik ken helemaal onderstootje dus. En je hebt maar sponsors? Ja, we hebben ex-sponsors. Ja, gelukkig al, want dan zijn we nergens, hè. Dan konden we dit net beginnen. Zoest u erom denken, maar dat is net meer voetballen kist? Als ik aan het ouder ben, daar stop ik mee. Ja, maar de 12 jaar ja, daar maken ze er net op. En dan, ja, dan ben ik wel gewoon weer van 40, 50 jaar. Maar dan stier je volgens mij een meneer in het veld die weer wel 70 geweest. Je 70? Ja, Als je het zoen? Nee, ik had de man helemaal net zo'n van 70. Ja, in van spelenspanning deeltang, de kromme me recht. Ja, dat heb ik wel zo'n is. Als je hem nou jong won had, wat doe je dan? Juichen! Hoe het? Hey, zeg ik dan.